Hallo mensen, ik ben Felix. En ik ben Quentin. En samen zijn wij QNF Gaming. Op dit kanaal kan je de volgende games verwachten. Black Ops 2. GTA 5. En misschien de hoofdgame van heel ons kanaal. Minecraft. Waaronder... Minecraft Skywars, Minecraft Hunger Games of Minecraft Survival. Maar Quentin heeft die games nu getoond. GTA 5 en Black Ops 2. Maar ja, dat zal pas zijn tegen eind dit jaar. Want we doen verbouwing bij mijn huis. Dit is nu Quentin zijn huis. En in mijn huis doen we nu verbouwing. En dan krijg ik pas echt een gamingkamer en al die gaming setup zit. En ja, die games ga je maar op het einde verwachten. En dit is juist de video om jullie gewoon te laten weten wat dat wij allemaal gaan doen. Toch? Maar... Ja, tuurlijk. Maar zoals jullie zien, het hangt erop van achter. Zie je zombies. De multiplayer en de campaign. En misschien gaan we later een tweede kanaal maken. Misschien, ik denk, QNF Gaming Plays. Dan gaan we misschien let's plays van campaigns en al uploaden. Zo spelletjes dat we de singleplayer volledig uitspelen vooronder. Dat alles we bespelen. En dat kunnen jullie ook weten. En dan kunnen we ook misschien eens met een paar vrienden zombies doen. Ja. Ik heb één vriend en die is kei-noob. Maar ja, boeien. Die gaat 10 keer down in 1 ronde, maar dat is niks. Ik zal hem wel reviven. Ik doe mijn best. Wij doen altijd ons best voor Under gelukkig te maken en dan af en toe een keer te lachen. Dus... Veel te doen lachen. Tering, jongen. En bij FIFA gaan we ook challenges doen. We gaan ook... Dat is eind dit jaar, want Felix... Ja, zoals je zei, verbouwingen. We gaan Ja. 1 challenge verzinnen. Dat kan zijn, per tegendoelpunt moet je een vuil drankje met 3 lekkere dingen dat je drinkt. En 3 vuile moet je dan mixen. Dan moet je opdrinken. En een schotglaasje of zoiets. En dan moet je uitdrinken. Dat kan furt vies zijn, man. Of gewoon... En stel dat we vrienden hebben met een YouTube kanaal. En natuurlijk zijn kanaal in de beschrijving zetten. Dat je naar zijn kanaal kunt uitchecken. Ja. Oftewel bij FIFA ook met citroen. Maar zoals ik al zei, moet u daar nog niet te veel op verheugen. Want dat gaat pas eind dit jaar zijn. Dan zullen we dat wel nog een keer herhalen. Maar voor nu mogen we pas binnen een week of 2 weken of zo... mogen we Minecraft verwachten. Dus ja, dat was gewoon... En bedankt Citroën voor het sponsor van Citroën. Ja. Dus dat was het. Bye. Bye.